What's up gang? So we're back en vandaag gaan onze local artists doen. Nee, laat ik gewoon mijzelf rewind. Yo, what's up? We're back. I am the manager and this is Moordkill Productions, Moordkill TV, Moordkill Reactions, The Manager Reacts. Want ons doen alles niet zo gevaarlijk. Soos morgen, heel dag, en morgen wat toch moet komen van ons is zo gevaarlijk. Bel die politie, bel van Joego, van ik is terug op mijn plek. En als je, ja, ik wil iets kwijt gezegd, maar het heeft niet kwijt geklankt. Zo vandaag heeft ons like een local artist van Duitsland. Zijn naam is Mucha en zijn songnaam is Grim featuring TJ Music. Die is een muziekvideo, de official muziekvideo. En ons gaan die ding rijden vandaag, we gaan net voor mij vast. Ons gaan hem rijden. So dat is Mucha, laat ik het weer zeggen, Mucha Grim featuring TJ Music. So ons gaan die noemen, kijk gewoon eens. So, ons gaan een series ook doen waar we gewoon net een paar local artists muziekvideo's kijken. En het rijdt. Don't get mad if I say your music sucks. Ik zie niet suck, ik zie, je weet niet wat om te zeggen. Maar ons gaan nou die muziekvideo rijden. Nice shot. Ay. Die was lekker les voor zijn eigen muziekvideo. Maar dat is dope, Oké. Ja. Jij. Ja, was ik dronken. Lekker lassie, man. Oké, kwijt. Dus gaan aan. Ik laat je feit dat je weet dat elke 2 seconden je moet editen en zit zodat mensen zijn aandacht kan getrekt worden. Maar ik zou patten mijn levens te reach. Ik zou wijs voor jullie. Je was je wel fok met een riepen. En dan zag ik krammen was graf. De ogen zijn die maar op paal spat. Hier zijn je saks en de plommen jouw gat. Je bent nog dat tot het klaar op kat zat. Nou nog een dat klopt medium shots. Dat is alright, dat is nice. Ik vergiet van jou is alweer dolle tijd. Met een oogknak als onze landtijd. Jouw terug wat je karisma is een uitpipe. En is een nieuwe lijn van de snap van die lijn. Het blijft scharing van mijn kop toe. Daar rij je maar toe. Zo nou het laatste. Zo die was hebben die het skits in ik. Kijk, ik laat me weten dat het een golden hour die bij 4 of 5 o'clock gezet van die zons achter hulle. Like nice. Je sloop samen met deze spirit van die heilige geest. Om je laat me zeker voor de race. Dat is een fris van die mic van de vlam zoals ik pas Adams lees. Ik ga zo plat om je levens te reach. Om jullie te wijzen hoe ik jullie defeat. Dan kom ik tegen toch al love in die streets. Ik fok iemand op zich. Ik vind het zes. Ik ga zo plat om je levens te reach. Om jullie te wijzen hoe ik jullie defeat. Ik kom ik tegen toch al love in die streets. Ik fok iemand op zich. Ik kom ik tegen toch wie gaat je go opzet. Met mijn naam op een post. Ik voel jullie moest die op een whiter zitten. Zie jij een white waar je laatst verstaan? Van ver af. Waar je zo lijkt. Voel. Dan doen jullie slow-mo en zie je in en daar is op een volk gelijk. Voor alles is stilgestaan kunnen doen. Zie je? Zet ook als achterbaas, ik ging wat gelokken. Die laat ik ons slice, hij spam me op sokkers. Bang maar je best, je gaat niet believe. Hij is een baas, hij de doos in het CV. Wat je aan en hij zonder een CV. Laat ik go hangen, die game zit kiri. Hier los ik een vlam aan die game. In seks is wat ik het los allemaal een pijn. Bewust dat je uit in je wees door een voice. Als dolle werk praat, gaat hij het zillen. Wie wat ze nog kwijt gelijk dat jij een masker omgaat. Ik denk maar net aan. Die muziekvideo is dope. Ik denk die akkoord dit nog meer iets. Zie je? Hier los ik een vlam aan die game. In seks is wat ik het los allemaal een pijn. Bewust dat je uit in je wees door een voice. Imagine als jij je KPF vertrekt als je zo gemaakt. Nee. Als hij zijn mask off. Niet aan. Je leg je kop op, dan begin je te rappen, je brullen, dan breng je jezelf af en dan kijk je om. It's like. Als dolle werk praat, gaat hij het celebrate. Ik ga zo wat om je levens te reach. Om jullie te wijzen hoe ik jullie defeat. Dan kom ik tegen toch al love in die streets. Als jij achter ons zal staan, als hij 6 ons achter ons staan met zijn pakzwarte kleren en jij is al wat toe zo. Met die wat, ik bedoel niet wat oude nee. Met die wat aan zou het bij je doop gelijk. Fuck iemand op zich, jullie die lead. Ik ga zo wat om je levens te reach. Om jullie te wijzen hoe ik jullie defeat. Ik kom ik tegen toch al love in die streets. Song is dope dan. Fuck iemand op zich. Ik
eens repeat, kan eens mezelf repeat. Ook het jaar zien, kan je eens repeat, maar je wil niet zo komen. Alle muziekvideo mo is Charles Pat, zijn moet een beetje kan relate. Alle doen je dat ja kadag, alle goeie nagyat, die volle sma. Nabi je, zij is die man van die. Maar zij kan, jij, ik zeg beetje. Wacht voor mezelf. Nou, wie is die? Disney Productions. Nou, dope ass music video. That's alright, yeah. Personally, I think you should have had more wide shots. Yeah. Ik zoek iemand uit van bij een medium shots. En ik denk jullie moest location een beetje meer veranderen van die song kort meer locations. Die song zoek meer locations. Verder aan. Ja man, ik denk die song is dope. Jullie moest niet aan locations gehad het. Dus maar ik heb die bad om te zien, niet die own. Disney Productions, nice. Camera waar je gebruikt het, like kwaliteit, shit like dope. Ja, voor mij. Ik denk dat ik mijn muziekvideo oorschiet. Persoonlijk. Don't take this bad in a bad way. Schiet die muziekvideo oor, gebruik je meer wide shots, gebruik meer mensen in je muziekvideo, haal je alcohol uit, krijg je fighting scene aan. Fuck. Ja, ik moet die doen direct. Maar nee, ik moet niet zo zien. Nie. Ik is kak, sorry, ik kwam verskonnen. Ja, toen het, ik denk jullie, die song komt creativiteit man. Van een soort dope ass song. Dus like fuck. Als ik 2 ons ga met box en een ring, so die jazz ik te weken. Sure. But anyway, ons geen muziekvideo op 5.5. Ik denk persoonlijk moest het, ja, jullie moet meer, daar kort meer. Persoonlijk voor mij. Ja, één location weet ik niet uit die. Die songs die daar kort meer locations. Ik weet, ik heb nou een muziekvideo onlangs voor jongens in geschiet, maar het was like on spot at the moment. Wat één location is, but dan moet je die shots like different like. En je moet select hoe het goed lijkt zien. Je speelt met je belichting of whatever. But ja, ik is de manager. En daar was, ja, shot guys. As ja. Please subscribe. That was Mutual Grim, DJ Music. I'm the manager. This is Motkey Productions. And what's up?